is over. Hij zegt me niets meer, ik ben vrij. Het is over, het doet me niks meer. En ik ben blij, hij is voor mij zomaar een heer. En al die toestanden, dat hoeft niet meer. Die man die thuis kwam s'avonds laat, zo moedeloos en prikkelbaar. Dat alles is mijn zorg niet meer, dat is nou allemaal voor haar. Ze mag hem hebben. Het wachten in het grote bed, dat was het ergste, oh mijn God. Het alle wachten op zijn tred en op de sleutel in het slot. Ze mag hem hebben. Zijn leugens en zijn draaierij, zijn minderwaardigheidscomplex, zijn sympathie voor Feyenoord, zijn bril, zijn sokken en zijn seks. Ze mag hem hebben. Zijn auto en zijn fotoboel, zijn rot humeur, zijn romantiek, zijn dia's en zijn schuldgevoel. En ook zijn whisky-erotiek, ze mag hem hebben. Zijn politiek, zijn Elsevier, zijn status en zijn overwerk. Zijn moppen over kapelaans, zijn overhemden en zijn kerk, ze mag hem hebben. En al de reisjes naar Parijs. Ja, toen waren we nog arm. Alleen wat stokbrood en wat wijn. We liepen zorgeloos en vrij te slenteren op Montparnasse. Maar later ging hij zonder mij. Kwam thuis met lipstick op zijn das. Ze mag hem hebben. Hij drinkt te veel, dat is haar zorg. Al drinkt die hele emmers rum, ik trek mijn handen ervan af. Dan maar een fijn delirium, ze mag hem hebben. Het valt niet mee, mooie poes, je hebt er tact voor door de meid. Nou leef je in de roze roes, maar dat gaat over met de tijd. Dan moet je tonen wat je kan, dat wordt een hele zware test. Het is niet eenvoudig met die man. Ik hoop maar dat je het verpest. Wacht even. Waarom zeg ik dat? Wil ik hem terug? Voor geen miljoen. Ik hoef niet meer. Zij wou zo graag. Nou goed dan. Laat ze het dan ook doen. Ze mag hem hebben. Ik geef haar bitter weinig kans. Ik weet niet of ze van hem houdt, nu wel, maar op de lange duur. Ook als hij ziek zal zijn en oud. Hij is een kwetsbare figuur, zoals je er maar weinig vindt. Nu geef ik net als in mijn jeugd, mijn speelgoed aan een ander kind. Hier is het. Je mag het hebben. Pak aan dan, je mag het hebben, want het is nou niet meer van mij. En veel geluk. Good.